En vandaag hier voor u om nog eens de regering van die land op mijzelf te nemen. En waar ik gehoor geef aan die roepstem van die volk, geloof ik dat ik die wil van God doen. Mijn hoogste streven zal wees om te zorgen voor die welvaart van die volk, voor die vooruitgang, voorspoed en onafhankelijkheid van ons land. Als ik zo kijk naar die gezichten hier voor mij, dan zie ik zo bij wat samen met mij geworsteld, gebed en gevecht voor ons land en onze onafhankelijkheid. Hoe bij ander is daar helaas wat ons niet meer van ons geliederen zal zien. Aantal gebieden wij voor die land der strijd. Op die leidensweg wat ons gevoerd heeft van die plek van ons geboorte tot hierdie ver en vreemde land. Al het geval vooral groot en edelzaam. En die worsteling van een klein volkje om hemzelf te handhaven. Die Heer het ons geleid langs het wonderlijke weer. Laat ons dan met een versterkte geloof terugzien op die verleden en daaruit nemen alles wat edel en goed is om ons toekomst op te bouwen. En laat ons dankbaarheid toon door die tweedracht uit ons midden te verbannen. Why, the gold mines have made the Transvaal rich. And if my ideas of union under the British flag are to be realized, the Transvaal must come in. But how to achieve this without violence, when Kruger insists on maintaining that four-tracker republic? If only we had a Johannesburg, then we could have a united South Africa from the Cape to the Zambezi. We humans may divide this country, but nature does not. Why, if we were to go up in a balloon, how ridiculous it would appear to see all these states divided.
Dit is goede nieuws, Fischer. Nadat Milner mij uitnodiging om president Kruger persoonlijk te ontmoeten aangenomen heeft, staat niks meer in de weg van een vriendschappelijke samenspreking. Die toestand in die Transvaal is baie ernstig, president. Wat zal gebeuren als die conferentie mislukt? Dit mag uitlopen op oorlog. Maar ons in die Vrijstaat zal niks ongedaan laten om die twee partijen tot een betere verstandhouding te brengen en die vrede voor Zuid-Afrika te bewaren. Ik verzoek uw excellentie vriendelijk om een aanmerking te nemen dat duizenden van mensen uit alle landen naar die Transvaalse goudvelden stromen. Die boerenbevolking van die republiek is klein en die gevaar is groot. Dat hulle jullie vreemde element letterlijk voorveldig zal worden. Het is gewillig om concessies te maken waar dit mogelijk is. Behalve op punten waar die onafhankelijkheid van die republiek raakt. Ik heb die zaak van die Uitlanders eerst genomen, omdat dit mij teken is dat die teenswoordige spanning tussen haar majesteitse regering en die Zuid-Afrikaanse Republiek grotelijks verminderd zal worden, als ons hier die kwestie op een bevredigende wijze kan oplossen. Die eisen van die Uitlanders op die rand. Dames en heren, in een beschaafde omgeving behoort grieven alleen op een wettige wijze uit die weg geruimd te worden. Maar hoe kan ons hoop om ooit die toestand te verbeteren als die recht om te stemmen voor die voornaamste wetgevende lichaam in die land, die eerste volksraad, aan ons ontzij wordt. Daarom moet ons sterker als ooit tevoren daarop aandringen dat ons, in zaken die stemrecht, op een voet van volkomen gelijkheid met die oude boerenbevolking behandeld zal worden. Nooit niet. Die conferentie is dus beëindigd. En daar is geen verplichtingen daaruit ontstaan. Dat is niet die stemrecht niet. Dat is mijn land wat jullie willen.